Welkom bij deze uitzending van Sportclub Schiedam. We zijn vandaag te gast bij de honk- en softbalvereniging BTS Schiedam. En we zijn hier vandaag omdat er een honkbalclinic wordt gegeven voor de leerlingen van de Schiedamse basisscholen. En wij laten u zien wat er zoal gebeurt. Laura Miskovic van Sport en Recreatie staat hier bij me om te praten over het honkbalproject. Wat is het precies voor project? Nou, het is een soortgelijk project als het meidenvoetbalproject dat we vorig jaar voor het eerst zijn gestart. Het meidenvoetbalproject hebben we dit jaar laten uitwaaien naar andere wijken. Vorig jaar zijn we begonnen in de wijk Nieuwland. En om de wijk Nieuwland dit jaar weer met een nieuw project te bedienen, hebben we besloten om het honkbalproject in gang te zetten. Waarom hebben jullie voor die sport gekozen? Ja, het is een vereniging die heel graag en heel actief wil meedenken met betrekking tot het sportaanbod voor de jeugd. Dus ze hebben heel veel ambities, een nieuwe voorzitter. En ja, het is ook een vereniging die vrij dicht tegen de wijk Nieuwland aan ligt. En ook een sport waar we tot op heden nog niet heel veel mee gedaan hebben, behalve de kennismakingsles. Dus zodoende. Nou, de kinderen hebben al een paar keer zijn ze hier geweest om kennis te maken met de sport honkbal. Heb je al een beetje gemerkt wat ze van die sport vinden? Nou, volgens mij zijn deze kinderen hartstikke enthousiast. Het is wel een wat jongere doelgroep dan we bij die andere sporten hebben gedaan. Dus meestal groep 7, 8. Dit is de groep 5, 6. Dus je merkt wel dat het wat lastiger is voor ze om alles goed in één keer te begrijpen. Maar ja, als ik zo'n beetje rondom me heen kijk, dan denk ik dat ze het wel gesnapt hebben. Nou, de dag van vandaag is ook een leuke, want het project wordt op een bijzondere manier afgesloten. Ja, dat klopt. Het project is tegelijkertijd ook een voorloper voor het homerun toernooi in Rotterdam. Volgende week vrijdag vindt dat toernooi plaats. Het is een toernooi wat elk jaar terugkomt. En in eerste instantie was opgericht voor de teams uit de Rotterdamse deelgemeente. Maar er zijn een aantal Rotterdamse randgemeenten, waaronder Spijkenisse bijvoorbeeld, die ook al een paar jaar meedoen aan het toernooi. Dus vandaag zal ook een selectiemoment zijn voor een team wat dadelijk Schiedam gaat vertegenwoordigen op dat toernooi. En dat is ook de reden dat Percy Isenia hier vandaag aanwezig is? Ja, hij is ook benaderd om deze lessen te geven de afgelopen weken. Het is een bekendheid in de honkbalwereld. En Percy doet zelf ook projecten draaien in Rotterdam, maar ook Spijkenisse. Dus ook die teams bereidt hij voor op dat homerun toernooi. Nou zei je al dat dit een project is wat je hebt uitgevoerd als opvolger van het meidenvoetbalproject. Dat dit jaar dus een uitwaaier heeft gekregen. Gaat dat met het honkbalproject ook gebeuren? Nou, daar zijn we wel voornemens, absoluut. Oké, en dan is het de bedoeling wellicht om het ook wat breder nog te trekken. Nou ja, in eerste instantie dat honkbalproject en dat meidenvoetbalproject, dat zijn wel projecten die heel gericht zijn op de combinatiefunctionaris. Dus het is niet zo dat het voor alle scholen is. Maar dus volgend jaar komen waarschijnlijk andere scholen met combinatiefunctionarissen aan bod voor dit honkbalproject. Alleen het is wel zo dat we volgend jaar voor het eerst de sport honkbal op de reguliere schoolsportkalender gaan aanbieden. Dus daar komt ook een toernooi van. Oké, nou dat zal de honkbalvereniging ook leuk vinden. Want die zullen natuurlijk ook gaan kijken of ze eventueel nog jongens en meisjes bij de vereniging kunnen krijgen. Ja, ik denk het zeker.
De voorzitter van Soft- en Honkbalvereniging BTS Schiedam, Mitchell Korpel, staat hier bij me. Ja, leuke dag denk ik ook voor jullie, voor de vereniging. Ja, absoluut. Zoals je ziet, al die kinderen hebben het onwijs naar de zin. En het is een leuke manier om je naamsbekendheid onder de kleine kinderen te laten rollen, zeg maar. Dus ja, absoluut een leuke dag, ook voor ons. Ik kan me voorstellen dat je ook blij bent met zo'n initiatief zoals dit, omdat bij veel kinderen het honkersoftbal nog niet zo bekend is. Ik denk dat dat nog aardig meevalt, omdat honkersoftbal echt op elke sport wel gespeeld wordt. Alleen de vereniging Schiedam is gewoon nog niet echt heel erg bekend onder de Schiedammers, klinkt heel krom. En dus ja, voor ons is het inderdaad een heel leuk initiatief en ik ben ook blij dat ik er zeker aan mag meewerken. Jullie zijn ook wat dat er gaat, heb ik begrepen, binnen de vereniging weer bezig om toch de jeugd weer naar het complex te halen. Ja, zeker weten. Jeugd is toch de toekomst van een vereniging. En op een manier als een clinic als vandaag, kan je toch weer proberen kinderen enthousiast te krijgen voor de sport. En zodoende misschien naar de club te trekken. Dus absoluut, het is ons doel om ook weer meer jeugdleden te gaan binnenhalen, absoluut. Hoe ver sta je in dat kader? Hoe groot is die vereniging nu bijvoorbeeld? We hebben iets minder dan 200 leden, waarvan zeker de helft wel allemaal bestaat uit jeugdleden. In een ver verleden heeft de Honker Softbalvereniging met name de softbal heel erg hoog ogen gegooid bij met name de wat oudere jeugd. Dat zijn toch tijden, neem ik aan, waarvan je hoopt dat die weer terugkeren bij een vereniging. Ja, zeker weten. We hebben nu een heel talentvol aspirantenteam, eerste aspirantenteam. Vorig jaar hebben die pupillen gespeeld, zijn ze ook kampioen geworden. Dit jaar gaan de pupillen ook weer heel goed en ook de aspiranten die hebben gewoon een heel leuk seizoen. Dus qua softbaljeugd zijn we zeker weer aankomend. Oké, okay, ja, en het honkbal misschien via dit project, want er zijn ook jongeren nu die honkballen. Hoe bedoel je? Hebben jullie een honkbalteam bij de jeugd? Ja, we hebben genoeg honkbalteams bij de jeugd. We hebben nu twee juniorenteams. Eén aspirantenteam, twee pupillenteams, of één pupillenteam nu. Dus ook met de honkbal zijn we zeker ook goed bezig. Nou, dat is goed om te horen, want ja, het zijn twee takken van sport immers die jullie beoefenen. Ja. Dus dat is altijd wel fijn als je in beide takken toch ook weer jeugd hebt. Want dat geef je ook terecht aan, de jeugd heeft de toekomst. Absoluut, en ja, daar blijf ik bij. En ik vind het nogmaals het belangrijkste dat de jeugd het gewoon vooral naar zijn zin heeft. En op die manier kan je ook jeugd blijven stimuleren om te blijven sporten. En die nemen weer vriendjes en vriendinnetjes mee. En dat is gewoon het belangrijkste. En ook voor een vereniging als ons, met de jeugd maken we gewoon de nieuwe teams, nieuwe seniorenteams. En als er wat talentvolle bij zitten, dan kunnen we misschien ook weer met softbal wat omhoog. Dus ja, we richten ons zeker op de jeugd. Voor de mensen die nog kijken en het misschien leuk vinden om eens te kijken bij de Honk en Softbalvereniging, wanneer kunnen ze het beste langskomen? Toch in het weekend. De zaterdagen spelen vooral de jeugdteams. En op zondag hebben we honkbal 1 die vooral thuis speelt. Dus de weekenden zijn voornamelijk onze grootste dagen dat de meesten aanwezig zijn. Percy Senia is hier vanmiddag ook aanwezig. Nou, een man die bij het Nederlands honkbalteam onder andere heeft gespeeld. Jij bent hier vandaag om te kijken hoe goed de jongeren het doen, hè? Ja, klopt. Het is inderdaad het toernooi voor het Rotterdam Homenden. En vandaag maken we twee teams. Een team wat geselecteerd wordt van 15 kinderen. En zeg maar de 15 beste. En het team wordt ook geloot. Dus dat alle kinderen eerlijke kansen hebben om mee te doen aan het toernooi.
Zit er een beetje talent bij? Ja, er zitten een paar leuke spelletjes tussen. Zeker. Ja, ik heb een paar leuke kids gezien. Ja. Jongetjes en meisjes. Waar let je op? Nou ja, vooral spelinzicht. En of ze gewoon een bal normaal redelijk normaal kunnen aangooien en kunnen vangen. Jij hebt de hoogte uitgemaakt van het Nederlands team dat 5 jaar geleden op het WK het heel goed heeft gedaan en vierde is geworden. Merk je ook dat als het Nederlands team nou goede prestaties levert dat er weer meer belangstelling komt voor de sport honkbal? Ja, dat is wel zo. Ik bedoel, hoe vaker het op tv is, hoe meer media aandacht er is uiteraard, hoe populairder het wordt. En goed, dat is alleen maar goed denk ik voor de sport en dit soort evenementen. En de gemeente Schiedam doet dit natuurlijk fantastisch om de kinderen te stimuleren om aan het sporten te krijgen. En natuurlijk het liefst allemaal aan het honkballen. Ja, want dat is belangrijk ook natuurlijk voor de toekomst van de sport. Dat je ook kinderen hebt die dan misschien later op goed niveau kunnen honkballen. Ja, klopt. Ja, natuurlijk. Je continuïteit erin en het is gewoon belangrijk dat dat blijft gebeuren. En ik raad het alle gemeentes aan om dit soort trajectjes ook aan mee te doen. En dat stimuleert alleen en de kinderen vinden het fantastisch. In Nederland is het op honkbalgebied in Europa zijn we dan heel erg goed. En we zijn ook bezig om een achterstand, kun je zeggen, in te lopen. Want ja, met name Cuba en Amerika, dat zijn toch echt de honkballanden. Ja, tuurlijk. Ja, dat zijn honkballanden. Daar leeft het ook echt. En daar is gewoon de sport nummer 1. En hier heb je altijd voetbal natuurlijk. Staat op 1. En dat is natuurlijk een groot verschil. En in die landen wonen ook veel meer mensen. En er zijn veel meer mensen die het spelletje doen. Dus ja, dus meer talent en meer aanwas. Maar goed, voor een zo klein landje en zo weinig aantal leden dat we hebben in principe, doen wij het gewoon hartstikke goed. En ik denk dat er wel op de juiste plekken de juiste mensen staan die dan die kinderen begeleiden. En die kinderen dan weer beter maken en dan professioneel kunnen gaan laten spelen. Ja, want ik heb zo'n idee dat als kinderen echt goed kennis maken met het spelletje honkbal, dat ze het ook wel een leuke sport vinden om te doen. Ja, dat is ook zo. En dat gaat niet alleen voor kinderen, maar ook voor volwassenen. Ik bedoel, ik denk dat wanneer veel volwassenen en kinderen het op tv zien, en dan kijken ze en dan, oh, ik snap het niet en dan zappen ze hem weg. Maar als je het helemaal een beetje begrijpt, is het echt een fantastisch leuk spelletje. En ik raad ook iedereen aan om dat spelletje te gaan kijken en een beetje in te verdiepen. Oké, nou ik bedank je voor dit gesprek en ik wens je nog een fijne dag toe. En veel succes natuurlijk met de keuze die je nog moet gaan maken. Ja, nou wordt zweten nog, wordt zweten. Bedankt.